Ik ben Rutger Spanjaard van basisschool De Hommel. En ik ben Marijn van den Broek, ook van basisschool De Hommel. En dit is de derde aflevering van Kiestechniek. Vandaag zijn we weer bij de focus. We zijn hier nu bij de personeelskamer, waar allerlei mensen aan het praten zijn van de stichtingen, besturen en de provincie Limburg over techniek. En wie bent u? Ik ben Marcel Kremers, voorzitter van Stichting Kiestechniek. Wat brengt u vandaag hier? Vandaag hebben wij onze sponsoren uitgenodigd voor een bijeenkomst over techniek. En waarom vindt u techniek dan zo belangrijk voor kinderen? Techniek voor kinderen is met name iets waar we ons mee bezighouden om de kinderen ervan bewust te maken dat techniek niet alleen moeilijk is, maar met name dat techniek heel leuk is en dat bijna alles om ons heen draait om techniek. Wie bent u? Ik ben Jan Lonen, wethouder in de gemeente Venray. En waarom bent u hier vandaag aanwezig? Vandaag is een bijeenkomst van de sponsoren en de mensen en de bedrijven die Kiestechniek steunen. Nou, de gemeente helpt ook mee met het organiseren van Kiestechniek en bij Techniekplein. En daarom ben ik hier aanwezig. En waarom vindt u techniek zo belangrijk voor kinderen? Ja, techniek is onderdeel van iedere dag. Hè. Daar hebben we dagelijks mee te maken. Het is belangrijk dat kinderen ook kennis nemen van techniek en misschien later daar iets in gaan doen. Als ze niet weten wat dat is, dan gaan ze ook niet in verder. En daar willen we voor zorgen via het Techniekplein en via Kiestechniek dat kinderen daarmee in aanraking komen. En waarom geeft de gemeente een bijdrage voor Stichting Kiestechniek? Nou, ik zei net al van dat wij het willen bekendmaken, hè, dat we zorgen dat kinderen daarvan kennis nemen. En daarom steunen wij het ook samen met een heleboel andere sponsoren. Oké, dank u wel. Graag gedaan. Wie bent u? Ik ben Hans Teunissen. Waar komt u vandaan? Ik kom uit Maastricht van de provincie Limburg. Waarom vindt u techniek dan zo belangrijk? Ik vind het belangrijk dat kinderen snel in aanraking komen met techniekonderwijs, zodat ze klaargestoomd kunnen worden voor de beroepen van de toekomst. Waarom bent u vandaag naar Techniekplein gekomen? Omdat ik met eigen ogen wil zien hoe het techniekonderwijs hier gegeven wordt. En wie bent u? Ik ben Yvonne Rijmakers en ik ben de bestuurder van SPO Venray. En je zou kunnen zeggen, zoals de directeur de basis van de school, ben ik de baas van alle scholen. En waarom bent u hier vandaag bij Techniekplein aanwezig? Omdat ik hartstikke trots ben op het Techniekplein. Omdat we dat samen met andere mensen, leerkrachten, mensen uit bedrijven, iets moois hebben neergezet waardoor kinderen in techniek en in technologie verder kunnen leren. En waarom is techniek zo belangrijk voor u? Kijk eens even naar jezelf en kijk eens even hoe wij onze dag beginnen. De wekker gaat af, we gaan eten, we maken daar lekkere dingen in klaar. We hebben een telefoon, we hebben televisie, we hebben allerlei devices. Dus technologie en techniek is de hele dag om ons heen en daar moeten we op een goede manier mee omgaan. En wij vinden het heel belangrijk dat kinderen dat ook heel snel en heel vroeg leren. Oké, dankjewel. U komt hier ook nog namens een sponsor. Kunt u daar wat over vertellen? Ja, ik zit hier ook namens Stichting BOZIT. Stichting BOZIT is een van de grootste sponsoren van Stichting Kiestechniek. En Stichting BOZIT is in het verleden ontstaan uit TOC, het Technisch Opleidingscentrum in de regio Noord-Limburg. En in de tijd dat het onderwijs techniek deel is gaan overnemen van Stichting TOC, zijn de beschikbare gelden overgegaan naar Stichting BOZIT. En Stichting BOZIT is met name geïnteresseerd in het promoten en subsidiëren van techniek in het onderwijs, breder dan het regulier opgenomen lesprogramma. Wie bent u? Ik ben Milton Kavis, ondernemer in Venray. En waarom bent u hier vandaag aanwezig? Ik ben als een van de sponsoren aanwezig. Bedrijfsleven ondersteunt Kiestechniek. Dat is de reden dat ik hier vandaag aanwezig ben. En waarom vindt u techniek zo belangrijk voor kinderen?
Het is goed om de jeugd te laten merken hoe mooi techniek kan zijn. In het vak kun je heel veel leuke dingen doen. En we willen de kinderen confronteren met het prachtige vakken die er zijn in de technologie en in techniek. En jullie hebben de toekomst en daar willen we jullie graag kennis mee laten maken met techniek. Dank u wel. Graag gedaan. Bedankt voor het kijken naar deze serie over kiestechniek. Hopelijk zien we jullie aanstaande zaterdag bij Kiestechniekdag in Jabil en Venray.